Een commissie onder leiding van Job Cohen onderzocht de rel die in september in het Grijze Haren ontstingen. De 16-jarige Meerte hier een uitnodiging zet op Facebook om mij zijn allen haar jitje te vieren. Al snel wordt de uitnodiging gekaapt door derden die er een project X-feest van maken. Op de dag van het feest is het 's middags nog gezellig, maar 's avonds loopt het uit op rellen. Haren is ernstig geschokt, de schade loopt tegen de €1 miljoen. Er kwamen duizenden jongeren naar Haren, haast alle keer onder de 20 hier en afkomstig uit Nederland. De politie koert net aan. Als je zou zeggen dat dit een test was voor het systeem van de politie, een systeemtest, dan moet je tot de conclusie komen dat die test, dat mensen daar niet voor geslaagd zijn. Het eerste ME-team uit Friesland wie er ook al bij, maar 24 andere ME'ers kwamen te let. Bij elkaar binnen er zo'n 100 agenten inzet, de helft ervan wie in Friezen. De communicatie onderling wie min, de meeste politiemensen wisten net correct wat ze doen moesten. De belangrijkste reden is dat het onze taak is om de bevolking veiligheid en bescherming te bieden. Daar zijn we op die avond, tot onze spijt, helaas niet in geslaagd. Wij hebben de inwoners van Haren niet geboden wat ze van ons mochten verwachten. En dat betreur ik ten diepste. Nevens de politiechef is er een soort leerd van Haren. Daarna zal in heel wat Nederland en alle gedachten een groep ME alle dagen kleerstingen. En de social media als Facebook en Twitter zullen goed volgen worden. Als we kijken naar de Noordelijke Meldkamer in Drachten, daar is inmiddels een nieuwe afdeling die continu de social media scant om het te verbinden met datgene wat er op straat gebeurt. Incidenten volgen via Facebook. Nou, bijvoorbeeld. Maar bijvoorbeeld een burger kan bellen over iets wat er gebeurt. En op hetzelfde moment zien we al allerlei informatie en berichtgeving daarover via de sociale media. De politie had maar elkaar 108 relskoppers oppakt. De meeste hebben intussen een taakstraf gekregen. Tjen Bozelter is de heegste straf in de Harenzaak eerste. Oorl ISL.